Hallo allen, hier ben ik weer, te kijken of alles loopt, alles gaat volgens plan, ik ben live, ik neem op, nou, hoe wordt het nog leuker dan dit? Welkom in weer een volgende, ja, deling, livestream, maar ook video als je dit in de replay kijkt, als jullie deze livestream fijn vinden op de podcast, laat me het weten, ik gebruik hier wel opzettelijk beeld bij, omdat ik het heb over de informatie van Human Design. En daarvoor gebruiken we als het ware een bodygraph op basis van die hele wetenschap, maar ook de technologie die daarvoor ja, tot ons beschikking is. En vandaag ga ik het hebben over de definitie en geen definitie. Dat wat ook wel de openheid is, en de negen centra. Ik ga proberen om er niet een te lange livestream van te maken, en ik ga eens even kijken of ik al kijkers heb. Ik word zelf hoe langer hoe enthousiaster over Human Design, en met name ook de uitwerking die het heeft. Ik heb nu, ik denk zo tussen de 40, of, nou ja, wel meer dan 50 sessies, veel mini-sessies gedaan de afgelopen tijd, wat mij super veel inzicht geeft en ook hoe langer hoe enthousiaster maakt eigenlijk over wauw, als je toch weet waar je op kan bouwen en als je dat ook zo dadelijk kan herkennen, zodat je het wellicht ook niet meer hoeft te veranderen aan jezelf, kan het echt bijdragen aan de flow van je leven in alles. Als je weet waar de openheid ligt, waar de openheid is, waar je eigenlijk gewoon bent, dat je ook daarop kan bouwen. Maar ook bijvoorbeeld de wijsheid die in die openheid zit. Maar wat we eerst vaak tegenkomen, is wat we noemen ook wel niet zelf. En dat kan zich op heel veel verschillende manieren uiten. Oep. Nou, mijn livestream doet het, dat is fijn. Hallo allemaal, hey Saïd, hoe gaat het? Goed jongen, hoe is het met jou? Ik ga eens even mijn scherm delen, want ik heb dit ook onaangekondigd gedaan. Lekker, ik denk eventjes nog minder druk op mijn... eens even kijken, waar zit hem de livestream nu? Waar ben ik door? Ah, hij heeft deze gepakt. Helder. Vandaar dat ik hem niet kon vinden. Eventjes. Kabam. There we go. Oké, welke ga ik delen? Nou, volgens mij ga ik deze delen. Ja, daar zijn we. Dat was de jouw design pagina. Ik zal het even ietsje groter maken. Maar nu zijn we hier op Jovian Archive. En wat je hier ziet, is eigenlijk een beetje een grove tweedeling tussen gedefinieerd, je definition, dit is een Engelstalige website met definition en openness. Dus definitie en openheid. En zoals je ziet in die kaart, is die als het ware in tweeën gedeeld. Dus je ziet hier ook 9 energiecentra, waar we straks nog even verder op in zullen gaan. En zoals je ziet aan deze kant is het, hoe zeg je dat, who you are is written in both pen and pencil. Dus wie je bent is soort van geschreven of gemaakt, gecreëerd vanuit soort van pen en potlood. En je ziet dus ook de potlood kant is eigenlijk, weet je, die heeft wel vorm, alleen is eigenlijk niet ingekleurd. En als jullie jullie eigen bodygraph inmiddels gedownload hebben, als je dat niet kan, dat kan op de jouw design pagina op mijn website, maar ook hier op Jovian Archive, dan zal je gezien hebben dat er bepaalde eigenschappen in jouw kaart gekleurd zijn en wit zijn, als het ware. Ik heb net ook een video geplaatst over, weet je, wat is er wit in jouw kaart? Om hier ook al wat bewustzijn te brengen hier, als in, wauw, wat is er wit in mijn kaart? Meer gewoon voor een verwondering. Ja, ik zie dit echt soort van ook als een experiment. Dus het, weet je, het hoeft allemaal niet, als het ware, het gaat sowieso niet om
Weet je, is dit oké of is dit niet oké? Wat is er wit? En wat is er gekleurd in dit geval? En daar ga ik het even over hebben. Want hier, de openheid is eigenlijk ook waar je het meest ontvankelijk bent. Maar waar ook de grootste, wat ze noemen, conditionering kan plaatsvinden. En wat is conditionering? Is eigenlijk dat invloeden van de buitenwereld, als het ware, je vormen, terwijl het niet zozeer jouw... Ja, van jou is, zeg maar. Nou, daar met die informatie werk ik al heel lang. Ik doe al 12 jaar mensen ontprogrammeren van, hoe zeg je dat, conditionering. Alleen wat een hele welkome toevoeging is van human design, is te vertrouwen op de krachten die je hebt. En daar dus ook de human design informatie bij te gebruiken. Wat voor mij echt een... niet alleen een opluchting is, maar ook echt super leuk. Want het raadwerk wordt er minder door. Ik zie veel, als het ware, zekerheid ontstaan bij de mensen waar ik mee werk. Ook met name door de erkenning van zo'n kaart. Want als je zo'n kaart ziet, ik weet niet, toen de eerste keer dat ik mijn kaart zag, was ik nog een beetje overweldigd door alle informatie. Maar vandaag gaan we het even hebben over wat is er ingekleurd en wat is er open. En ik ga dus ook eventjes hier wat verder lezen hier. Dus gepend hier met de pen is je genetische imprinting. De definitie in jouw human design kaart. Alles wat je ingekleurd ziet in jouw bodygraph. In jouw bodygraph. Definitie is wat eigenlijk fixed of vast is en betrouwbaar is, reliable in you, in jou. En het bepaalt ook hoe je bepaalde, hoe zeg je dat, talenten en bepaalde vaardigheden uitdrukt, hoe die tot uiting komen. En voor mij was het eerst heel gek, want ik heb natuurlijk soort van met Access Consciousness soort van 12 jaar lang geontdefinieerd. Dus het duurde voor mij heel eerlijk eventjes om het begrip definitie weer opnieuw te omarmen. Ik heb dit wellicht ook al eerder gezegd, alleen bij deze nogmaals eventjes. Weet je, dit gaat dus eigenlijk meer over, you know, de auto bereiden waar je in zit en om die lekker te leren bereiden. Zo je overal naartoe kan gaan waar je ook maar wenst. In plaats van dat je de auto blijft sleutelen aan de auto en dat je eigenlijk nergens komt. Dat is een beetje wat ik ging merken, hè, op een gegeven moment. Dus hier staat ook weer verder. Ik vertaal vrij ter plekke. Dat gedeelte wat getekend is in potlood. Even kijken. In potlood, dat is de conditionering. Het kan moeilijk zijn om de lagen uit te wissen en de diepe lagels die in het papier geschreven staan. En het is ook niet altijd mogelijk. Alleen door human design kom je dus de schoonheid van je hele plaatje eigenlijk onder ogen. En als dat is er eigenlijk niets meer om te veranderen dan weet je, dat allemaal te omarmen. Wat, om nog eventjes op het woord verandering terug te komen, ik heb het ook al eerder aangestipt, voor mij is dit echt soort van meer een roadmap van wauw, hoe functioneer ik organisch? En als ik daarop zou kunnen vertrouwen, like, wat kan er dan ontstaan? Dus hier nog eventjes verder. Elk gedeelte van de bodygraph dat wit is, dus niet ingekleurd, is dus niet vast en ook niet, als het ware, betrouwbaar. Wat een beetje reliable. Daar is niet zozeer, kan je niet zozeer op de vastheid bouwen. Dat is waar bijvoorbeeld zometeen waar ik die centra erbij zal halen, om eens even te laten zien van hier wilde ik op de vastheid bouwen, terwijl ik kan daar meer bouwen op de openheid, op het bewustzijn, op de reflectievermogen. Hè? Want hier, ja, weet je, kijk hier, dit is gewoon, weet je, in een kaart die helemaal geen centra gedefinieerd heeft bijvoorbeeld, of ingekleurd, dat noemen ze ook wel een reflector.
Dus de openheid, hoe zeg je dat, staat ook voor de plekken waar je eigenlijk, als het ware, ontworpen bent om ontvankelijk te zijn voor leven. En dus ook waar in mijn ervaring de grootste wijsheid en creatieve mogelijkheden met anderen uit voort kunnen komen. Waar je weer je krachten die wel, soort van, waar je wel echt op kan bouwen, waar je in kan berusten, mee kan, weet je, mee kan gebruiken. Zo zoeken energie elkaar ook op. En ik heb dus ook gemerkt dat heel veel mensen waarvan die hun kracht hebben wilden veranderen, dus eigenlijk waar ze gewoon op kunnen bouwen, dat het er toch wel uitgetrokken wordt door andere mensen, alleen dan op een beetje een niet-zelf manier. Nou, eventjes doorlezen. Je openheid is super interessant voor jouw drukke mind. Nou, het is nooit jouw mind, laat ik dat maar even zeggen, of voor de drukke mind, en kan gevoelig zijn door de conditionering. Dus dat is ook waar de kwetsbaarheid, waar dus ook de openheid, ja, wat, weet je, zo intens kan zijn, dat het, ja, dat ik wist heel vaak niet echt wat ik moest doen met die openheid. Soort van, ja, toen ik het eenmaal ging snappen, dat idee van openheid, energie, ruimte en bewustzijn, ging dat wel hoe langer hoe meer dagen als het ware. Hier. Want dit, ik had eigenlijk geen, geen idee. Waar kan ik nou eigenlijk op bouwen? Ergens was het wel een vaag idee. Maar goed, daar gaan we zo op verder. De mind, dat ontwikkelt dus ook bepaalde strategieën die je weg kunnen leiden van jouw natuur. En dus als je meer besluiten gaat maken en gaat kiezen vanuit wat we noemen niet zelf en de niet erkende openheid eerlijk. Hè? En dus ook waar mensen bijvoorbeeld, stel, ze hebben het hartcentrum niet gedefinieerd. Het hartschijncentrum weet ik nu inmiddels, dat staat, ik heb het ook niet gedefinieerd, dat staat voor wilskracht, dat staat, het kan zich uiten als ego, dat kan zich ook uiten als gewoon organische verbetering. Als dat hartcentrum open is, hebben mensen de neiging om voortdurend naar verbetering te zoeken. Laten we even doorgaan naar de 9 centra. Hey Corine. De 9 centers. Ik doe dit, ik haal dit, weet je, ik ben zelf ook bezig met Nederlandstalige content, maar ik kom daar zachtjes in. Dus ik gebruik gewoon eventjes de hoofdinformatie, zodat ik er ook niet, dat het gewoon zo integer en kloppend mogelijk is. Nou, in Human Design, de centers zijn wat ze noemen hier de geometrische vormen in de body graph. En de centers zijn, weet je, het focuspunt of de, ja, wat is de hub, ja, waar dingen samenkomen, die energie ontvangen en transformeren. En de levenskracht die door de body graph heen circuleert, om zo maar te zeggen. En elk van die 9 centra heeft ze ook zijn eigen biologische, correlatie, als het ware verbinding met bepaalde fysiologische onderdelen in je lijf, organen. Bijvoorbeeld het mildcentrum hier, spleen, is verbonden met het lymfatische systeem. En het wortelcentrum is verbonden aan de bijnieren. Het hoofd is verbonden aan de pijnappelklier. Er zijn nog meer, eens even kijken, ik had nog wat meer. De zonnevlecht is hier, de solar plexus, is verbonden aan de longen, aan de nieren, aan het, zenuwstelsel, de prostaat, en zomaar voort. Nou, laten we eens eventjes kijken, want waar staan die centra voor? Dus als jij je kaart hebt, zou je je kaart erbij kunnen pakken. En jij zou gewoon eens kunnen kijken, hey, wat is gedefinieerd in mijn kaart? Ja? En dus het hoofd hier staat voor eigenlijk mentale druk. En het is dus ook een drukcentrum. En mensen die bijvoorbeeld hier, gaan we zo naartoe, een ongedefinieerd hoofd hebben, kunnen een druk merken die, dus niet zozeer hun druk, alleen ze merken hem 100 keer zo intens, omdat vanuit hen zelf daar niet zozeer consistent energie doorheen gaat. Het is meer open dan dat het werkt op zichzelf. Het wordt vaak meer gewerkt als je niet erkent dat je daar
open bent. Hè? Het Ashna Center, dat is ook wel hier, een soort van, ik zou zeggen, hier vanaf het derde oog, is een gewaarzijnscenter. Gaat heel veel over de conceptualisering, over ideeën. Dus mensen met deze centra gedefinieerd kunnen vaak veel beter omgaan met mentale druk bijvoorbeeld, hebben voortdurend inspiratie door zich heen komen, hoeven daar niet zozeer iets mee te doen, maar zijn dat wel, jullie kennen dat wel, die mensen die altijd inspiratie hebben, niet altijd mensen die altijd geïnspireerd worden. Dat is vaak, daar is vaak het hoofd open, om zo maar te zeggen. Dus ik ben totaal, hoe zeg je dat, ik word geïnspireerd, om zo maar te zeggen. Dit is niet reliable voor mij. En ik kan het ook bevestigen. Dat is een van mijn grootste dingen van frustratie geweest, om zo maar te zeggen. Dus de Ashna gaat ook veel meer over de verhalen als dat centrum, ja, een beetje leeg is. Weet je, laten we ze gewoon eens eventjes hier, want hieronder staat al, zijn er niet zelf thema's. Hè? En ik wilde eventjes eigenlijk zo stap voor stap van oké, hier staat het centrum voor, maar laten we het even per centrum doen. Want hier, elk centrum heeft een specifieke functie en er zijn dus ook signalen en bepaalde kenmerken van hoe ze, ik zou zeggen, correct functioneren, fijn functioneren. Weet je, waar het eigenlijk gewoon tot optimaal werkt. En het beïnvloeden gedrag wanneer ze niet correct, als het ware, werken of opereren, om zo maar te zeggen. De centra kunnen gedefinieerd zijn, ingekleurd zijn of open, dit. En de manier waarop de centra aan zijn gedefinieerd, and connected to each other determines your type. Oh ja, de manier waarop de centra gedefinieerd zijn in jouw kaart en in verband staan met elkaar, daar komt uiteindelijk ook je type uit. Dat heb ik uitgelegd in die vorige livestream-strategie per energietype. Nou, ging ik eventjes door alle energietypes heen. Ik wilde nog één doen over autoriteit. Alleen dat is niet zozeer energie. Dat is ook wel een beetje energietype gebonden. Alleen er zit wat meer, zijn wat meer mogelijkheden. Dus een open centrum in jouw bodygraph is een van de primaire ontvangers van conditionering. Van invloeden van buitenaf, die je eigenlijk opneemt, zowel in je psychologische als in je fysieke lijf. Okay? Dus dit ontvangst, maar dat als het blijft hangen, dus wat conditioneert, dat heeft eigenlijk invloed op, hoe zeg je dat, waar de mind, noem ik maar eventjes, besluiten kan gaan maken, en waar we eigenlijk ons weten, ons innerlijke autoriteit over laten gaan op mind. Waar we gewoon eigenlijk mind keuzes laten maken. Hebben jullie wel eens, hoe zeg je dat, keuzes willen maken van iets wat niet helemaal voelt als jij, maar het leek een goed idee. Of je wist eigenlijk iets anders, maar je koos toch dat omdat dat logischer leek. Nou, wil dat niet zeggen dat dat voor iedereen zo is. Dat maakt human design ook zo ontzettend interessant. Oké, dus dit zijn maar een paar voorbeelden. Dus eens even kijken. Dus dit heeft een impact op je keuzes maken en creëert wat we in het human design systeem noemen het niet zelf. Dit was voor mij mindblowing, dit concept, en vooral per centrum. Want het was zo duidelijk te herleiden in mijn leven, zodat ik het eerst niet eens kon vinden. Of kon herkennen. En hoe langer, hoe meer ik met de niet-zelf informatie in vraag aan de gang ging, hoe langer, hoe meer ik ging merken wanneer ik in niet-zelf ging. Nou goed, de niet-zelf leidt je dus tot het maken van keuzes gebaseerd op strategieën die gebaseerd zijn op conditionering in plaats van je ware jij. Ja, waar ik dus ook, want weet je, in Access Consciousness hadden we het vaak over infinite being. Ik heb zoiets van infinite being en dan hier je definitie is een soort van je being. Dus hoe je verschijnt is ook, weet je, wat je energie creëert om je heen. En daar heb je dan weer verschil in je profiel. Dat is misschien weer voor een andere keer. Nou, we waren bezig met die centra. Hoofd, druk, een drukcenter, inspiratie. En hier, als je een wit hoofd heb, kan zijn dat er een poortje uitkomt of niet. Daarin maken ze het verschil. Als die een poortje heeft, er staat nu eventjes geen voorbeeld van, maar die zijn dus allemaal poortjes, die zijn eigenlijk voor allemaal talenten, voor allemaal bepaalde, ja, energieën die we belichamen.
als dat gedefinieerd is, als er zo'n poortje uitkomt, ik zal het zo op mijn kaart laten zien. Eens even kijken. Kijk, als je hier eventjes op inzoomt. Oh, hoppatsa. Dan zie je hier bijvoorbeeld hier dit poortje. Deze zit in mijn persoonlijkheid en deze zit in mijn design. Nou, ik wil even teruggaan naar deze. Dus dat noemen ze ongedefinieerd. En hier kan je dus ook zien, mijn kroncentrum is totaal open. Hier zie je alweer kleur. Wat betekent dat? Gaan we zo zien. Dus wie denkt er wel eens over dingen die je alleen maar aan denken houden en die uiteindelijk, die blijk je er niet toe te doen? Thinking about things that do not matter. Aan dingen denken of vragen willen beantwoorden van anderen die helemaal niet relevant zijn voor jou om te beantwoorden. Dus als je dat merkt bij jezelf en je hoofdcentrum is open, dat kan je zien op jouw bodygraph, dan is dat wellicht iets waar je op wil, wat je wil gaan herkennen. Ja, voor de asana is net pretending to be certain, net doen alsof je zeker bent. Terwijl, je voelt je echt helemaal niet zeker. Nou, die ken ik zelf heel erg goed. Ik ga momenteel door enorme vlagen heen van die onzekerheid. Ik heb me op sommige vlakken, ik zou kunnen zeggen, ik heb me nog nooit zo onzeker gevoeld in deze nieuwe space. Tegelijkertijd kan ik echt erkennen, wauw, er zit best wel nog wat controle in. Want in die ruimte, heb ik ook gemerkt, doen mensen vaak de grootste controle ook nog. Omdat ze zelf, weet je, ze merken van wauw, het is een soort van, er gaat van alles doorheen en hoe manage ik dit, dat ik dit niet hoef te voelen, dat ik dit niet hoef te merken in mijn hoofd. Dus nou goed. Dus als dat gaat om hier het Ashna Center, weet je, dan ja, weet je, een gedefinieerd center kan ook geconditioneerd zijn, kan ook onder druk staan omdat het niet erkend is voor zijn kracht. En ook niet, weet je, we doen dit soort dingen toch eigenlijk allemaal op door ons eigen leven en door onze eigen keuzes. Nou, daar gaan we hier naar de keel. Ze noemen dit ook wel het manifestatie of het uitings, het expressiecentrum, spreken, doen. Dus het gaat niet alleen over uitspreken en je stem gebruiken. Het is eigenlijk hoe heel je bodygraph via, ze zeggen, uitgedrukt wordt. En als je alleen al kijkt bijvoorbeeld naar, weet je, oh, even akkoord met de cookies. Als je even kijkt, dat er bij mij bijvoorbeeld best wel een mogelijkheid was voor hier niet zelf om zich uit te drukken via mijn keel. Dus hier ook. En dat ik hier best wel een stevig systeem heb staan, wat gewoon op zichzelf werkt. Ik herken dat ook ontzettend. En als er maar een vlaagje niet zelf overheen gaat, dan zit eigenlijk ook het hele systeem onder druk. Nou. Ik ben er inmiddels niet bang meer voor, want ondernemen leert je wel gewoon te leven met alles wat dat is. Maar nu ik het ook kan zien, heb ik zoiets van, wauw, het brengt mij zo ontzettend veel rust. Ik kan het je niet vertellen, want vaak was het soort van, ging ik toch een beetje keuzes maken op basis van mijn hoofd. Terwijl, ik weet nu, dat wist ik eigenlijk altijd al, dat is niet betrouwbaar voor mij, want het verandert altijd. Hè? Dus het is wel betrouwbaar dat het open is en dat het verandert. Alleen, het is niet zozeer, you know, het heeft niet zozeer een fundering. Die keel, echter, weer wel. Maar er zijn ook mensen die hebben een ongedefinieerde keel of een open keel. Dus hier, wat er daar vaak ontstaat, en ik vind het een beetje een sneaky, zeg je dat niet, zelfstrategie, want hij is heel subtiel, is dat ze proberen aandacht te krijgen. Hoe verschijnt dat meestal? Er zijn een paar mensen die ik ken met een open keel, is dat er vaak, dat ze eigenlijk een beetje leven in die schaduw, dus dat er vaak toch een conflict ontstaat, waardoor ze wel moeten zeggen, hey, hier ben ik. Of luister naar mij, weet je wel. Of dat andere mensen alleen maar over ze heen praten, om zo maar te zeggen. Nou, dat is maar een voorbeeld. Alleen zo zou dat kunnen uiten. En ja, weet je, dus have a look at that. Is mijn keelcentrum open of is het gedefinieerd? Interesting. Nou, dan vervolgens hebben we het G-centrum. En wie bekend is met het traditionele chakra-systeem met 7 centra. Het hart is in deze, ik zou zeggen, biogenetische energetische evolutie tweedeeld in het G-centrum en het hart.
en de mildcentrum en is eigenlijk voortgekomen vanuit het solar plexuscentrum. Of tenminste, daar is de tweedeling ontstaan. Ik weet niet exact of het daar het voortgekomen is, maar het is wel, hoe zeg je dat, zijn beide gewaarzijnscentra ook. Goed, even dat ter informatie. Dus G, het G-centrum, we noemen ze ook wel het zelfcentrum. Het gaat veel meer over identiteit, wat ze noemen liefde of genegenheid of nou ja, en richting. Nou, hoe kan dat zich uiten als dat open is? Dat is gefixeerd of probeert het controle te doen in het vinden van liefde en richting. En of het op zoek zijn naar zichzelf. Wat ben ik nou eigenlijk, weet je? En daar wellicht ook een soort van meer een lege gevoel in ervaren. Dus, weet je, en probeer ik soort van hier liefde of richting of identiteit te vinden. En hoe ik werk met die, ik zou zeggen, niet zelf vragen. Ik ben die gewoon gaan stellen. Hè? Nou, was het voor mij niet heel erg relevant, want hier, kijk, deze is 4. Alleen wat ik eigenlijk altijd wel weet, maar het is echt vanuit een lichamelijk ding bij mij, is wat wel of niet te doen. Het is alleen dat het niet zelf vanuit mijn hoofd en die andere kanten best wel dominant aanwezig was voor mij. Ja, merk wat dat is voor jou. Dan hebben we hier het hart. Hart is ook een motorcentrum, noemen we. Hoef jullie niks nu mee te doen. Maar het kan zich uiten als ego, als wilskracht. En ja, eigenlijk ook in mensen die, het lijkt dat je hart er als het ware in moet zitten om, hoe zeg je dat, om iets, om iets te blijven kunnen doen. Hè? Als dat open is, dan gaat dit hartcentrum vaak over. En ook weer, als je hiermee geboren bent en het is niet erkend, dan wordt dat vaak wat schaduwachtig. Dus als je dit nu ziet en zoiets hebt van, heb ik iets te bewijzen? Do I think I have anything, something to prove? Moet je misschien eventjes kijken. Maar waar het gepaard ook om gaat, is improvement. Dus mensen met een open hartcentrum zijn vaak op de verbetering van alles. En met name de verbetering van zichzelf. En ook het denken dat ze nog iets te verbeteren hebben. Wat kan leiden tot boosheid, frustratie, verbittering. Weet je, al die niet-zelf thema's, dat hebben we ook in de, hoe zeg je dat? Heb ik ook in die strategie per energietype besproken. Wat zijn die niet-zelf thema's? Voor de generator is het frustratie. De manifesting generator is het frustratie en boosheid. De manifester is het boosheid. Voor afschuwing is soms een beetje als het over de kling gaat. Voor projectors is het verbittering. Reflectors is dat teleurstelling. Nou, ik ben er ook al achter. Stel, iemand is een emotionele generator bijvoorbeeld. Als ik hun persoonlijkheid en hun design even los bekijk, zitten er vaak ook nog projector kwaliteiten in, of soms zelfs reflector kwaliteiten in. Dus dat er een totaal energietype uitkomt, want zo zie je zeggen dat dat de totaal, je totaal opmaakt, om zo maar te zeggen. Nou, hart, heb ik je denk ik dat ik iets te bewijzen heb? Of denk ik naar iets, of naar mezelf? Dat gaat ook vaak over het willen bewijzen naar onszelf. Nou, wat hebben we dan nog meer? Dit is meer gewoon ter informatie, oké? Okay? Van, weet je, laat het eens gewoon tot je, like, kijk eens naar je kaart en merk eens, herken ik hier wat in of niet? Want dit is, like, weet je, het is geen bijbel en het is ook, het is meer gewoon, oké, okay, creëert dit wat helderheid? Want iedereen waar ik het nu mee onder de loep leg, dit is natuurlijk algemeen. Daarom doe ik de mini-readings en, weet je, de 3 weken verkenning en wellicht binnenkort nog meer, iets anders. Om hier gewoon echt meer het fijne leven in niet zozeer in terug te vinden, maar om te herkennen en het te leven. Nou, het mildcentrum is ook een gewaarzijnscentrum. Staat ook voor het immuunsysteem en intuïtie. Dus bij mij is dat, hoe zeg je dat? Er komen wel een paar poortjes uit bij mij, maar het is niet zozeer verbonden aan een ander centrum. Zie je, het is een soort van hier raakt het geen ander centrum, hier raakt het geen ander centrum, maar hier zit het helemaal niet. Dus dit centrum is eigenlijk, gaat niet aan in mijn bodygraph. Dus wat is de niet zelf daarvan? Is vasthouden aan dingen die eigenlijk niet goed voor je zijn. Of niet, ja, weet je, je leven expanderen en de, ik zou zeggen,
de voldoening ja, laten, hoe zeg je dat, leven. Hè? Dus je gaat dan hier. Ik herken dat heel erg, dat ik heel erg twijfelde en dat ik heel lang vasthouden aan bepaalde dingen. Bepaalde mensen ook vaak. Mensen waren gemakkelijker om los te laten dan dingen voor mij. Dat heeft weer met andere dingen te maken, kan ik nu herkennen. Alleen als je een open mailcentrum hebt, weet je, het soort van vraag jezelf af, like, hou ik nog vast aan dingen die eigenlijk niet lekker werken voor mij, die me niet empoweren, die me eerder omlaag halen, weet je. Je kan het woord goed natuurlijk veranderen, verplaatsen met wat, met van wat dan ook je empowerment eigenlijk, hoe zeg je dat? Ja, weet je, empowered. Haha. Dus even kijken, dan gaan we naar de zonnevlecht. Solar plexus is ook een emotorcentrum. Wat betekent een emotorcentrum? Dat maakt ook vaak hier, als je een manifester bent of een manifesting generator, dan zit er vaak een motor direct verbonden aan de keel. Even terzijde noot. Want dat maakt dat er een motor zit op de expressie, op de uiting en ook op de actie. En sommige mensen die dat niet hebben, ja, die functioneren anders dus in hun actiestrategie, besproken in de vorige livestream. En dit is, noemen ze ook wel het emotionele centrum. En ik wilde eventjes, ik heb daar wat andere ervaringen mee nu, dat het niet alleen maar gaat over emoties, maar ook om de ervaringsbeleving. Heb ik in de vorige livestream over mijn stem en expressie, hoe zeg je dat, wat uit de doeken gedaan, wat ik zelf super interessant vond. En om allemaal achter te komen, waar, weet je, wat voor impact dat had eigenlijk op mijn systeem, maar ook op mijn stem. Ook omdat het bij mij, zoals je kan zien, niet gedefinieerd is. Hè? Dus als er opeens wel door andere aanwezigen dit centrum opeens soort van wel aangaat in mij, want zo werkt dat dus ook, als je in elkaars aura komt, zeg maar, het soort van, dat is gewoon hoe energie elkaar beïnvloedt, hoe met elkaar speelt, is dat opeens daar een hele andere lading door heel mijn systeem heen komt, een hele andere energie. Het is maar net, hoe zie je dat, lading, energie. Hè? Dus alleen waar het voor staat, als dit open is, is het vermijden van confrontatie. En ik zou zeggen wat waar is. Hier staat waarheid, truth, wat waar is. En dat herken ik zelf ook met een open emotiecenter intens. Ik ben nooit een fan geweest van confrontatie. Ik ging dat liever uit de weg. En alleen ik wist wel, soms, ja, weet je, is het gewoon, dan is het daar. Dus wat dan? Dus mensen met een gedefinieerde solar plexus lijken daar minder moeite mee te hebben, om zo te zeggen. Die zijn stabieler daar. Het is gewoon daar. En het werkt. Weet je? Weet je? Net zoals mijn vriendje, die heeft een gedefinieerde solar plexus. Ja, die heeft niet zoveel, weet je, dingen ermee om iets of iemand te confronteren of zo. In ieder geval in zijn presence. En cool, wat hebben we nog meer? Het sacrale centrum. Dat is eigenlijk, staat hier voor, is ook een motorcentrum, is eigenlijk voortdurende life force. Heb het ook met, als je sacrale centrum gedefinieerd is, dan is het gewoon een generator type. Een sacrale centrum eigenlijk definieert je als generator. Of dat nou uit je persoonlijkheid en je design samenkomt of, you know, dat is ook heel interessant om dat af en toe uit elkaar te halen van wow, welke kwaliteiten heeft iemand. Maar goed, als dit gekleurd is in je kaart, heb je eigenlijk voortdurende, you know, energie om, ja, weet je, te merken waar ga ik wel of niet op aan. En voor heel veel generators is dit hun keuzemaakcentrum. Alleen we zijn zo in ons hoofd getrokken, in die niet zelf van ons hoofd, maar ook in de niet zelf van andere centra. Heb ik iets te bewijzen, aandacht trekken zonder dat je dat wil, maar toch wel gebeurt. Weet je, zekerheid proberen te creëren, bewijzen dat je zeker bent hier in combinatie met dit. Weet je, daar nou, ook nog dingen denken die je er niet toe doen. Dan ondertussen ook nog je richting kwijt, weet je, om zo maar te zeggen. Maar moet je voorstellen, iemand die helemaal geen centra heeft, waar die, hoe gemakkelijk die in trouble zou kunnen komen met niet erkennen van wauw, hoe open ben ik. Oké, okay? Nou, het sacrale centrum
staat ook voor, ik zou zeggen, seksuele energie, om zo maar te zeggen. Dat wil natuurlijk niet zeggen als je geen sacrale centrum hebt, dat je geen seksuele energie hebt. Als het ongedefinieerd is, betekent niet dat het leeg is. Het is wel, als het ware, wat wel kenmerkend is aan het sacrale centrum, is dat dat door kan gaan en door kan gaan en door kan gaan. Eigenlijk op alles, op niet zelf en op waar zelf, om zo maar te zeggen. En hier het niet zelf vraag, of het niet zelf kenmerk, thema, is niet herkennen, laat ik het even not knowing, niet herkennen wanneer genoeg genoeg is. Huh? Manifestors, projectors, reflectors. Weet je, als je samen met een generator bent, bijvoorbeeld, en je gaat mee in hun energie, en dan gaan ze zeggen, wow, ik even... Dat betekent niet dat je net niet kan. Dat betekent gewoon dat je anders bent en energetisch anders functioneert. Ja, weet je, iedereen heeft anders daar. Alleen daarin, weet je, ik zie het ook... Een paar keer heb ik het nu gezien nu met ouders en hun kinderen, waar hun kind een generator is en zij zelf niet een generator type hebben, is dat... Dat dat kind zo van gewoon, you know, blalalalala. En dat, ja, ze er eigenlijk maar, we hebben voortdurend dan toegang tot die wel energie, alleen het is niet organisch voor hen. Dus het is gewoon weten, het gaat niet om separatie te creëren. Bewustzijn is genoeg, daarom leg ik dit hier ook gewoon bloot. De erkenning ervan is al super cool. Nou, dan de wortelcentrum, het wortelcentrum hier. Waar staat dat voor? Voor, is ook een drukcentrum. Hier, hoofd is een drukcentrum en de wortel is een drukcentrum. En staat ook wel voor, weet je, adrenaline, kunnen vaak beter omgaan met stress van externe omstandigheden. En ja, weet je, ook wel het doorwerken, om zo maar te zeggen, het druk zetten, druk uitoefenen. In presence, maar ook in handelen bijvoorbeeld. Nou, als dat open is, wat kan je dan merken? Is dat je altijd van de druk af wil. Nou, dat heb ik ook al een keer besproken. Die herken ik heel goed. En het maakt er dus niet uit welke druk. En het is een energie die ik kon gaan herkennen van, oh, wil ik weer van de druk af? Wil ik weer van de druk af? Nu, dat is bijvoorbeeld, ik heb al maanden niks gelanceerd. Niks nieuws. En ik had het zeker in het begin, al ik zei, oh, ik ga iets nieuws. Oh ja, ik ga weer echt met iets nieuws. Toen op een gegeven moment merk van, weet je. Wauw, ik wil nog steeds van de druk af van het whatever it is. Ik kan er allerlei dingen aan mee, mee aanhalen. Maar ik kan het zo hier terughalen in me niet zelf. Hè? Hoe zeg je dat? Wat zit er in deze? Denk ik dat ik iets te bewijzen heb? Ik dacht dat er blijkbaar dat ik genoeg te bewijzen had. Als access facilitator, als ondernemer, als individu. Vermijden van waarheid en confrontatie. Het is een soort van, wat wilde ik eigenlijk? Wat wist ik wel wat er was? Maar het lukte gewoon niet eens om het te zien vaak. Hier, vasthouden aan dingen die niet zozeer heel erg goed voor me waren. Hier, denk verhalen, concepten, met concepten aan de gang. Weet je, dat maakt dus ook vaak... Wat heel erg ging frustreren bij mij, is dat anderen met een idee kwamen. En weet je, ik heb zeker de kracht om dat uit te voeren. Op zoveel manieren. Hier, de sacrale centrum, direct gekoppeld aan de richting, direct gekoppeld aan de uiting in mijn persoonlijkheid en mijn design. Alleen, ik kon wel op een gegeven moment gaan herkennen, ja, maar als hij weggaat, dan is die energie ook weg. Dan is die energie ook anders. Dus ik kon echt daar het verschil zo helder gaan herkennen. Alleen toen had ik nog niet dit centra-systeem, om zo maar te zeggen. Dus dat was een samenwerking van meerdere dingen. Dus eigenlijk, weet je, voor als je een open centra hebt ergens, weet je, en dat kan, weet je, denk ik aan dingen die er niet toe doen. Hè, probeer ik me voor te doen alsof ik zeker ben. Probeer ik aandacht en energie naar me toe te halen. Probeer ik liefde of richting of identiteit te vinden, op me aan te trekken, lever ik daarin gebrek bijvoorbeeld, terwijl ik gewoon open ben hier in dit centrum. Het hart, denk ik dat ik iets te bewijzen heb, solar plexus, vermijd ik confrontatie en
waar, wat waar is. Alleen, het is natuurlijk een beetje subjectief, maar ik zou zeggen, betrek het in eerste instantie op jou. En dan hier, hou ik aan dingen vast die niet goed voor me zijn. Probeer ik van de druk af te komen zo snel mogelijk. En weet ik wanneer genoeg genoeg is. En er zijn nog meer niet-zelfvragen. Hier, die staat ook onder. Conditionering is eigenlijk een feit van het leven wat je niet kan vermijden en dat ook niet zou moeten willen. Ignorance, wat is ignorance? God, wat is ook alweer ignorance? Net doen alsof het er niet is, is het enige wat hier, weet je, iets kan veroorzaken waar, ja, weet je, wat gewoon, ja, niet cool is, wat niet lekker is. En als je, hier zo ik dit. Weet je, wat ik hiermee wil bereiken is dat keuzes die we maken, meer, ze werken sowieso al voor ons. Alleen is dat op basis van waar zelf, op je kracht, op waar je op kan bouwen, of op die niet-zelf ideeën, niet-zelf-strategie. Ook wat de mind voor ons voortdurend voedt. Ja, dus als je meer erachter komt van wauw, waar zit hem de space, waar kan ik die niet zelf tegenkomen, waar zit hem de kracht in mij, ook al voelt het misschien niet als kracht, maar waar kan ik op bouwen, wat stroomt, wat is altijd aan bij mij, wat voor een leven kan er dan ontstaan? Eens even kijken. If you are unaware of how deeply conditioned through open through how deeply conditioned through your open centers, it can overwhelm you and compromise your capacity to experience your true potential. Ja, als je je onbewust, net zoals een soort van als je het in het onbewuste houdt, ja, weet je, dan blijven we toch vaak dat, hier deal ik helemaal mee. Nou, als je het in bewustzijn brengt, met deze niet zelf vragen in ieder geval, weet je, hoeveel meer clarity kan dat krijgen? En hier merkte ik dat ik zelf ook naar ander soort vragen, meer voor erkenningsvragen op zoek was. En die kwamen dus bij die hele niet-zelf-strategie. Dus het kan overweldigend zijn. En het soort van, als je zoiets hebt van, wauw, wat een, zit er een hoop, kom je een hoop niet-zelf tegen? Cool, weet je, dikke thumbs up. Want je kan het beter nu spotten, of ja, hoe fijn is het om het nu te spotten, in plaats van dat het nog langer bepaalde dingen bepaalt. En wanneer je, zeggen wat ze noemen, correct opereert en de mind bepaalt niet langer de keuzes in je leven, dus de niet-zelf mind noemen ze dit ook wel, hè? Dan worden al je open centra, voor zover ze dat nog niet zijn, echt een bron van wijsheid, informatie, reflectie voor anderen. Wat misschien niet meer is voor een volgende keer. En dus als je snapt, wat is er hier, hoe zeg je dat, gedefinieerd in mij? Ik zal hier eventjes mijn kaartje weer bijpakken. Ik zal ietsje uitzoomen hier. Wat is er gedefinieerd aan mij? Dus waar kan ik op bouwen? En nog eventjes deze, die centra komen uiteindelijk gaan aan, omdat hier deze 59 hier, die is aangegaan hier. Deze 55 hier, die is aangegaan. Deze 20 hier, die is aangegaan. Deze 33, 34 hier. En dit vormt dus meteen een kanaal waardoor deze twee centra ploem ook eigenlijk soort van opvullen. Omdat het gewoon een stabiele energie heeft en krijgt. Nou, zo werkt dat dus door je hele kaart heen. Dat maakt dus ook bijvoorbeeld sommige mensen twee hoofdcentra gedefinieerd hebben en twee onder. Dat noemen ze ook wel split. Gespleten, die definitie, dat kan dus ook voelen alsof je helemaal niet volmaakt bent, terwijl dat is de leugen, dat is de niet-zelfleugen die erop zit. Er zijn heel veel andere meer, ze zeggen, tips, tools en strategieën daarvoor om één te erkennen, wat is er uniek aan mij en op welke manier breng ik dit, hoe zeg je dat, tot leven op een manier die leuk is voor mij. Weet je, wat voor samenwerkingen zijn leuk voor mij? Werk ik liever, ben ik mee ontworpen om met anderen samen te werken of om zelf dingen uit te voeren. You know, het is werkelijk wel een heel cool ding. Dus understanding your conditioning and how it impacts your mental and emotional and physical well-being is the first step to leading a life as yourself. Wow. Dus het begrijpen, het snappen van de conditionering
de definiëring, openheid en conditionering, dus eigenlijk. En hoe het je mentale, emotionele en fysieke welzijn zijn beïnvloedt. En ja, weet je, op welke manier dat werkt, weet je, is de eerste stap om een leven te leiden als jij. En weet je, daarbij is het voor mij echt wel heel wonderlijk om, ik zal even dit uitzetten, ik zal even afsluiten met mijn bodygraph weer hier. Dus dit is hier expressie, communicatie, dit is hier, hoe zeg je dat, liefde, die richting en identiteit. Al heb ik vaak zoiets dat gehad van, ja, wil het allemaal niet meer. Het is wel altijd datgene wat me naar voren haalt. Hier. Vandaar ook die grote zoen hier vandaag. En hier het sacrale centrum, wat gewoon altijd energie heeft om ergens op te responderen. Wat ik nu gewoon opnieuw aan het merken ben van, wauw, waar gaat het op aan? Hoe respondeert dat? Hoe merk ik dat in mijn lijf? En ja, weet je, daarin kan ik op deze openheid ook dus gewoon vertrouwen. Hoe cool is dat? Dus om dit even af te ronden, ik zou je vragen, weet je, mocht je dit helemaal uit hebben gekeken, good on you. En wellicht heb je wel het een en ander kunnen herkennen voor jezelf. Van, hey, hier ben ik open. Wauw, wat is het, denk ik, daar heel veel niet zelf. Want bijvoorbeeld in die awareness centra, de solar plexus en de mild en in de ajna, die bij mij allemaal ongedefinieerd zijn trouwens. Wellicht ben ik daarom ook zo volop op awareness training gegaan met leven, maar ook met mijn business al 12 jaar, met het werken met mensen, om werkelijk die wijsheid die ik daar ben in het moment voor anderen, zeg je dat, ja, dat heeft voor mij ook niet echt heel veel stabiliteit. Tuurlijk komen nog wel een paar poortjes uit zo hier en daar, alleen die centra aan zich kan ik meer bouwen op de space en op het gewaar zijn, het oneindige gewaar zijn. Openheid is echt waar je meer kan bouwen op je oneindige waarnemen, weten, zijn en ontvangen als iets wat veel lichter, maar ook iets veel intenser kan zijn en veel minder cognitief. So, anyway, nou, op deze noot, zijn er nog vragen, lieve allemaal? Een labyrinth van power en erkenning. Oh ja, negate. Dankjewel, negeren, zegt Corine. Voor mij ook liever confrontatie vermijden. En als het er wel is, dan ook er vaak meteen bovenop. Ja, dan heb je helemaal je krachten bij elkaar en dan bam! Ja, hetzelfde. Dus weet je, het is een soort van, ook als je nagaat dat de helft van de wereldbevolking om erbij emotioneel gedefinieerd is. Dus een ingekleurde solar plexus. Die hebben echt een andere beleving van energie als iets van wereld inkomt. En ik heb hier trouwens veel meer over uitgelegd op die, you know, op die vorige livestream over de uiting en expressie waar ik achter kwam daarmee. En ja, het is wel cool om te kijken. Zahid zegt, ik ben een spiegelbeeld. Ik heb niets gedefinieerd. Ik ben de reflector. Oh, wacht even, Jacqueline zegt dat. Jacqueline van Veghel. Ah, cool. Awesome. Ik ben een spiegelbeeld, haha, zegt Zahid. Love your t-shirt. Me too. Het is een Zoomanity t-shirt met wet kiss. Ja, yeah, why not? Huh? So, nou, mocht je dit gezien hebben, een soort van, hey, wat heb je eruit ontvangen? Waar ga je wellicht naar kijken? Ga nog eens door het stukje met die niet-zelf-vragen heen. Misschien gaat er wel, you know, graphic content komen van mij. Wie zal het zeggen? Ik heb in ieder geval, weet je, van alles is in werking. Ik geniet enorm van deze manier van empowerment. Want ik heb na lange tijd wel weer zoiets van, wauw, ik kan echt iets. Zeker met de, weet je, mijn eigen analytische inzicht, mijn open-mindedness, letterlijk. ja, het is echt zo cool om het aan het werk te zien en om ook, ja, mensen meer te, gewoon meteen meer rust te zien krijgen
met hun ervaring van zichzelf en de wereld. So, you know. Het open experiment, jouw design, gaat, hoe zeg je dat, heel langzaam. Ik merk ook dat ik niet zo heel veel doe nog in de Telegram groep. En ik vraag me ook af, mocht je erbij zijn, soort van wat zou jou inspireren als ik nou toch, weet je, hier deze, mocht je dit hebben gezien, like, wat zou leuk zijn om te verkennen? Ik denk dat mijn creatiegroep er ook wel de nodige ideeën over heeft. Dus als jullie dingen daarover willen inbrengen, dan go for it. Ik dank jou voor het kijken. Sowieso kan je erbij komen in Merlijns Creaties Telegram. Merlijns Creaties NL in Telegram. Waar, weet je, sowieso een stroom is van inspiratie. Waar ik ook weer meer plaats. En ja, ik hoop dat het bijdrage is aan je leven. En je bodygraph kan je op heel veel plekken downloaden. Waaronder ook op jouw design. handsonaxis.nl/jouwdesign. Mocht je een mini-sessie willen boeken met mij, dan kan dat nog. Dat kan op handsonaxis.nl/hd-empowerment-exploration. Waar je ook meer kan lezen over de 3 weken 1-op-1. Mocht dat iets zijn waar jij helemaal van aangaat, waar jij zoiets hebt van, wauw, dat wil ik wel. Dan kun je dan daar meer over lezen. Nou, so far, so great. Ik wens jullie een heerlijke avond of ochtenddag wanneer je dit ook kijkt. En tot de volgende. Bye-bye.